De vrouw die het vertocht waard van brandstichting bij een boerenbedrijf internaat vorig jaar, is veroordeeld aan 9 maanden cel en tbs onder betingst. Die uitspraak die de rechtbank in Ljouwert joert. Bij de broen internaat gingen de loodsen en de rispingen van het boerenbedrijf in vlammen op. De 33-jarige vrouw bekende bij de politie dat zij daarvoor verantwoordelijk was. Boven dat hier ze bezocht broen te stichten bij basisschool Het Harspit in hetzelfde dorp. Nevens de rugbank is kans op herhelling grut. Het heeft grote impact gehad en ik voor grote onrust zwaar internaat. En de rugbank houdt daar ik nadrukkelijke rekening mee. En daarom is het heel belangrijk dat het net webbad en dat mevrouw dus een behandeling krijgt. De vrouw zelfs wie het net bij de uitspraak aanwezig. Ze wie er ook al veroordelen voor broenstichting. Vanwege haar licht verstandelijke beheining ziet ze in een wenvorm internaat. Maar nevens haar advocaat kregen zij daar net de hulp die zij nodig hadden. De rugbank achter haar verminderd toerekeningsvatbaar. Ze heeft een verstandelijke beperking en ik sprak van autisme. En daarom is ze verminderd toerekeningsvatbaar voor wat het bad is. Opvallend genoeg neemt de eigenaar van het bedrijf dat die vlammen opgier de vrouw niet kweer aan. Nevens hem kent deze zaak alleen nog maar verliezers. Hij had zijn bedrijf intussen opnieuw opgebouwd en hoopt dat de vrouw de hulp krijgt die ze nodig had.